Von der lesen wir die Geschichte ein oudes Stück halt, genommen aus Jeremia 18, Versen 1 durch 6. Brendan en zijn vader schoften taub, hängen am Hof. Zij hadden een grote klampenbrand halt, wat te veel smaak op te schroepselen. Ober, te panna, pukkert ook raam op zijn hof. En bald kwam hij aan zum een beetje spazieren. Hij bekeek zich den klampen halt, en met eenmaal neem hij zich een stuk en zeed. Dit stuk halt is krijg wat mij fehlt. Darf ik mij dat liehen, wat nächste werk? Papa kijkt een beetje verblijft naar de panna en antwoordt, ja, waarlijk, neem die zoveel als du was. De panna bedankt zich en ging terug naar huis. Brendan wondert wat de panna met een oude stuk halt wil. Hij vroeg zijn papa als hij wist, aber papa wist niets meer davon als Brendan. We waren bloos moeten wachten en zijnen. Hij zei, hij wil dat bij het nächste werk leren. Ik geloof, hij wordt ons al wijzen, wanneer hij is rijdt is, zei papa. Dort wie krijg een week later als de panna waren handheim. En hij had dat stuk halt met. Aber nu weer dat niet meer een oude stuk halt. Nu weer dat een zeer strome ant. Brendan piept en bewundert zich die ant. Dat laat zeer smaak, tiert hij zich. Ik wist dat niet dat een zo'n stromend merken kan van een oude stuk halt. Dit stuk halt waar we in ons glasschoppen zaten, niet im Viernen, zei papa. Dankschön, de panna. De panna frentelt en zei, kom veilig mal aan, en dan wil ik junt al mijn enten wijzen. Ik heb al een ganzes huis vol. Mir geht dat zeer schijn de uit te snijden. Brendan interessiert het zeer, en hij had veel vragen. Hij hoort zeer als de panna am vertelt van waar hij dat deed en wat van Gretschaf am fehlt. Bald kwam mama en kreeg am alle num das verschijnet vastbaar. Beim Eten reden ze nog wieder van dat halt en de strome ant. Wanneer ik aan de stuk halt snijden en schroffen doe, en ik zei waar dat oude biet halt ändern deed, en wat stromet daarvan komt, dan denk ik immer aan wat de Herr Jezus heeft voor mij gedaan. Wat meinst du? Vroeg Brendan, ganz ernstlich. De panna weer een beetje treurig als hij anfangs zijn levensgeschichte vertellen. Ik heb mij meest mijn ganze leven lang weit af van God gehouden. Ik wist God beter, aber ik weer eigenkoppig en wil mij niet handgeven. Zo erfahren voelt ik dat God klappert aan mijn hart, aber ik dreht mij bloß weg. Dat heeft mij zeer veel schwere tijden gebracht. Je länger ik mij wegdreht van God, je meer dacht ik dat God mij niet meer aannemen wird. Ik had al zo veel zinden begonnen, en ik geloofde op eens niet dat hij mij dat verzeihen kan. Aber een dag, als alles zeer diester weer voor mij, en ik ganz allein weer en had geen rood meer, fang ik aan in de Bibel te lezen. Ik las de Geschichte, wo Jezus am Kreuz hangt zwischen zwei Räber. Ein von den Räbers vroeg Jezus aan te denken, wanneer hij eerst in zijn Himmelrijk weer. En Jezus zei dat hij wordt nog den dag met top im Paradies zijn. Dan dacht ik zo, wanneer Jezus den Räber annehmen kan, dan kan hij mij vielleicht ook annehmen. Ik kniet mij aan en vroeg God om Verzeihung voor al mijn zinden. En versprach ihm dat ik wordt van door wieder voor hem leven. Ik gaf mij ganz aan en God heeft mij reingewaschen. En ganz wordt niet gemerkt van mij. Ik zie nu een nieuw mens. En God leeft in mijn hart. Dat is wunderschön, zei papa. Wir lesen in der Bibel, wo Gott uns rein en nie merken will. En alles wat dort braucht, ist, dat wir im Glauben ankommen. Wir glauben vielleicht, dat mit uns ist dat nicht. Dat wir sind zu schlecht
und du hast nicht Gutes an uns. Aber Gott läuft uns so sehr, dort staat uns niemals weg. Hij nimmt uns an, so als wir sind, und merkt uns rein en nie. Wir sind so als dit oude stuk halt, und können nicht anfangen uit uns selbst. Aber dank Gott, hij kann wat so stromet en Gott merken von uns Leben. Sagt Brendan, ich hab du noch niemals so sehr angedacht. Ich dachte, dat wir ein großes Wunder, wat die Japaner gedoen hat mit dat oude Stück halt. Aber dort ist noch ein großes Wunder, wat Gott mit uns leben det, wann wir nur am kommen. Von nu an, wann ich diese End sei, dann will ich du auch andenken, wat Gott alles gedoen hat für mich. Fragen. Hast du jemals gedacht, dass Gott die nicht annehmen wird, während du hast was anderes getan? Glaubst du, dass du bist so schlecht, dass Gott nicht Gutes merken kann von deinem Leben? Sein Wort sagt uns, dass Gott hat so eine große Liebe für die Welt, dort meint du bist damit angeteilt. Dort hat sein einzigen Sohn schickt, für uns zu sterben und die Sünden Schuld betonen. Er läuft die in mir, mehr als wir uns vorstellen können. Und er will gern, dass wir seine Kinder wollen. Er will von unseren sinnvollen Menschen was ganz nicht merken. Zum Utwendig lernen. 2. Korinther 4, Vers 17. Du wen, wenn wer in Christus ist, dann ist er ein neuer Mensch. Dort wird er vorher wie ist nicht mehr. Er ist nu was nicht geworden. Lut Gott die nie merken. Sei Dankeschön.